Squorren, rust in de wapening, houtrot in de pjellen en losse stikken beton. Dat binnen de problemen dat bregen en viaducten mee te krijgen ha, maar instartingsgevaar als er neer ontdien wordt. De inspectiedienst pleit het voor strengere controles. In Amerika hebben ze bijvoorbeeld een wet die voorschrijft dat iedere 5 jaar een brug van top tot teen wordt geïnspecteerd. Overigens hebben ze iets soortgelijks ook in Duitsland. En ja, daarnaast is het een kwestie van budget en gewoon een boodschap voor de politiek binnen de gemeentes. Bespaar niet te veel op deze bruggen en viaducten. Dagblad De Pers publiceerde jood een lijst met 64 gemeentes die het onvoldoende scoren op inspecties en onderhoud van bregen. Daar staan de Friese gemeentes Lemsterloon en het Jeddere Woensradiel op. Om het om een stekproef gaat, kan het bij nog wel meer gemeentes zijn wezen. Nevens Lemsterloon binnen harden 5 bregen wel goed onderhouden. Zuidwest-Friesland schrikt van de cijfers, maar ziet het nog uit hoe het met het bregenonderhoud zit. De provincie neemt geen extra maatregels. Er is al €8 miljoen reserveerd voor onderhoud voor de komende 20 jaar.